Glühwein, boerenjongens en rolletjes. Dat zijn elk jaar weer de vaste ingrediënten van de nieuwjaarsvisite van het Streekhistorisch Centrum in Stadskanaal. Voor Jan Overduin was het afgelopen zondag 7 januari de laatste keer dat hij als voorzitter een nieuwjaarstoespraak houdt voor de bezoekers van het Streekhistorisch Centrum. Hij heeft er inmiddels 8 jaar als bestuurslid op zitten en dat betekent dat hij de voorzittershamer het komend jaar gaat neerleggen. Overduin kijkt met een tevreden gevoel terug op het afgelopen jaar, want er is veel gebeurd. Ja, ik denk wel dat we tevreden kunnen zijn over hetgeen wat hier gebracht is in het Streekhistorisch Centrum. De lezingen die er geweest zijn op zondagmiddag, goed bezocht. En exposities zijn ook echt helemaal lekker doorgegaan. Tevreden, ja. Vooral trots is hij op het tijdschrift dat het Streekhistorisch Centrum uitgeeft. Het Veerten, dat is zo'n prachtig tijdschrift met zulke interessante artikelen. En ik kom helemaal niet uit deze omgeving, dat kan je wel horen. Maar als ik ook de mensen hoor die ook van buiten komen of van binnen deze omgeving komen, heel mooi, heel mooi, heel interessant. Over vrijwilligers heeft hij niet te klagen, want ook daarmee gaat het goed. Onvoorstelbaar. Daar ben ik zelfs wel eens verwonderd over. Er zijn op het ogenblik een kleine 50 vrijwilligers alleen al hier in het Streekhistorisch Centrum. Maar als je nou praat over de vrijwilligers die werken aan de Jatri, het ding is helemaal opgeknapt, het ziet er schitterend uit, dus de moeite waard om te kijken. Het kan elke donderdag, heb ik net gehoord. Hè? Dus dan zijn de vrijwilligers bezig. Nou, er is zo'n koppel van zo'n, als ik het goed heb, zo'n 12 tot 15 vrijwilligers. Die niet allemaal elke keer aanwezig zijn, maar toch eraan meewerken om te zorgen dat het goed gaat. De financiën blijft echter een lastig verhaal. Dit was het. Dan ga ik. Nee. Nou, wordt het serieus hoor. En het blijft een lastig verhaal, begrijp je? Ik wil er best even wat over zeggen. Het is een heel lastig verhaal. En het blijft ook heel lastig. Heel jammer, we zijn al jaren bezig om te proberen onze financiële buffer wat groter te maken. Maar het lukt maar niet goed. Dan moet ik ook zeggen daarbij dat het heel jammer is dat de gemeente Stadskanaal, die ons subsidieert, want dit gebouw waar we nu zijn, dat is van de gemeente Stadskanaal. Wij moeten dat huren van de gemeente. Dat huur je niet zonder dat je subsidie krijgt. Zo werkt het nou eenmaal. En de subsidie die is nu al een aantal jaren bevroren. En dat blijft nog even bevroren. En dat is heel jammer, want de vaste kosten lopen door. En dat betekent eigenlijk dat je per jaar een stukje achterstand opbouwt. Ja, en dat moeten we op een of andere manier proberen op te vullen. Maar moed putte hij uit een opmerking van de wethouder. Gozina Brongers hebben gesprekken gehad, de wethouder. En die is destijds altijd optimistisch gezegd van, één ding is zeker, het museum moet blijven. En dat geeft ons weer moed. Dus daar doen we ons best voor.